Vandaag heeft onze villagervriend Bob deze miningmachines voor ons gemaakt. Deze kleine machines kunnen automatisch minen en maken alle ores kapot die ze tegenkomen. Dat niet alleen, je kan ze ook met heel veel tegelijk gebruiken. Wil je zien hoe snel dat gaat? Check dan zeker de video van vandaag. Vandaag hebben wij cadeautjes voor onze vriendelijkste villagervriend genaamd Bob. Want hij zei namelijk dat hij voor ons een nieuwe machine ging bouwen. Ik ben heel erg benieuwd wat dat gaat zijn. Wat denk jij? Ik denk dat jij mij kwijt bent. Nee, ik denk het niet. Ik denk dat jij mij kwijt bent. Oh, je bent daar. Ik dacht dat ik hier hide and seek doe. Nee, ik dacht ik start dus hier mooi op de poorten hierboven. Dan zie ik alles heel goed en ik zie het inderdaad allemaal. Nee, ja, ik weet niet wat het zal zijn. Een aardappelmachine? Nou, hij heeft aardappelen van ons nodig. Hoe kom ik trouwens naar beneden? Oh, zal ik even een vangnetje maken? Een vangnetje. Maak jij een vangnetje? Ik heb hier een goed vangnet. Je hebt een pompoen in je hand. Wat een topvangnet. Hey. Oh, nou, dankjewel. Dat was nice, toch? Ja, dit was super. Echt top. Heel fijn. Laten we eens kijken hoe het met de aardappelen zit. Dan kunnen we die naar Bob brengen. Ja. En hij wilde ook nog een deur. Ik weet niet wat voor soort deur we het beste kunnen geven aan hem. Zullen we hem een unieke deur geven? Een ook deur? Ja, het moet eigenlijk wel in zijn... Zijn stijl zijn, toch? Ja, het moet wel. Ik denk gewoon ook. Oh, eigenlijk. Ik heb hier ook Crimson Stem. Stem. Wat is dat? Dat is uit de Nether, dat hout. Dat zou wel vet zijn, hoor. Ja, is dat cool? Zullen we dat gewoon aan hem geven? Dat zal hij nog nooit gehad hebben. Is hij überhaupt ooit in de Nether geweest? Nou, dat weet ik niet. Zit hij mee te luisteren? Wat is er? Of wil jij een potato? Hier. Alsjeblieft. Oh nee, wacht, die was voor Bob. Spuug uit! Spuug uit! Ik ga zo Crimson Stem deur voor hem maken. Ik ben heel benieuwd. Is die dan ook rood of zo? Jazeker. Moet u eens even kijken. Oh ja. Staat als een deur. Nou, ik hoop dat hij hem mooi vindt. Ik weet het niet. Als ik zo naar zijn huisje kijk, is het vooral ook. Ja, maar dit is dan toch juist weer uniek. Bob houdt wel van gekke dingen. Wat denk jij dat het voor machine gaat zijn? Nou ja, vorige keer was het natuurlijk deze machine die je hier ziet. Die valt vijandige beesten aan. En die hebben wij daarom ook heel strategisch om ons huis heen geplaatst. Ga je nou mij de hele tijd volgen als ik potatoes bij me heb? Oké, nou gezellig. Dus de vorige keer was het iets tegen monsters. Dus misschien is het deze keer... Niet dat het aanvalt, maar dat het healt. Oh, een heal totem. Bijvoorbeeld. Of iets wat je neerzet. Of ik... Nee, ik ben niet zo volgen. Ik word er helemaal ongemakkelijk van. Hallo. Oh, en hier hebben we een wandering trader. Hij heeft glowstone. Glowstone? Oh, voor dat is welke wel nice. Prijs? Twee. Twee M? Ja, maar dat is een beetje duur. Dat is erg duur. Maar we hebben nog helemaal... Is er iets... Nee, hij heeft geen kleurstof voor waard. De Hall of Fame, hè? Nee. Ja, die poppy, maar die kunnen we ook wel vinden. Oh, wacht. Dus we kunnen van deze zonnebloemen natuurlijk gele maken. Oh, ja. Mooi kleurtje. Dan gaan we dat, nadat we bij Bob zijn geweest, gaan we dat eventjes doen. Want het wordt nu avond en het lijkt me op zich wel fijn om naar Bob te gaan. En ho, als jij nog niet geabonneerd bent, doe dat eventjes en gooi dat belletje aan. Want elke maandag, woensdag en... Vrijdag! Is er een nieuwe video online van onze speciale survival. En zoals je kan zien, hebben wij flink wat unieke dingen altijd in onze survival. Dus ik zou het zeker eventjes volgen. Ja, Oh ja, vliegend schip. Zo vet. Voor ons is dat alweer normaal, hè? Nou, ja, met zo'n ondergang. Ja, dat is gewoon een vliegend schip. Oh, oké. Okay. Ja, nee, dat is gewoon een vliegend schip. Nee, wij vinden het hartstikke gezellig hoe meer mensen bij de gezellige survival familie komen. Ik ga hier voor ons familielid, want ja, Bob is wel een beetje een familielid. Zeker. Ga ik even alvast de potato's gewoon planten. Zo ben ik. Hey, Jeb staat gewoon nog steeds op zijn taart. Ja, jij dacht dat Jeb zijn taart met rust ging laten. Mijn darts! Oh, wat is dat nou toch? En we hebben de deur. Oh, ik zit trouwens helemaal vol met inventory. Oh, waar is Bob? Eigenlijk. Nou, het is avond, dus ik denk dat hij ergens naar binnen is. Even kijken. Er brandt wel licht. Waar? Daarboven, in zijn huisje. Zie je dat? Oh ja, en daar in de toren ook. En hier brandt licht. Oh. En hier... Oké, ik dacht, misschien is hij daar dan. Oh, nee, wacht eens even. Ik hoor hem. Hoor je hem? Maar het klonk hier. Of was dat hier? Waar was dat? Wacht even.
Oh, dat was een lama. Oh, dat is die traveling. Oh, ik dacht al, het kwam vanaf deze kant. Ja, ik hoorde hem ook hier. Oh, maar waar is hij dan? Even kijken. Dan weet ik het ook niet. Bob! Oh, ik hoor hem wel. Jawel, hij is waar? Hier. Waar? Hier? Bob? Bob? Hallo? Burp is hier. Wacht even. Hier? Hoe ben je daar binnen terechtgekomen, Bob? Bip was via de scurfvelding naar het dak geklommen, maar was vergeten dat hij geen deur had. Hebben jullie een deur meegenomen? Nou, dit is de eerste keer dat ik dit ooit ga zeggen, maar ja, ik heb toevallig een deur meegenomen. Ja, we hebben een hele speciale mooie deur meegenomen. Echt? Waar ben jij trouwens? Ik zie jou. Ik was gaan kijken naar hoe die... Hij zegt via de scuffle. Oh, kan je vanaf dan? Daar springen op het ding? Ik kan het proberen, maar ik ben niet de beste... Oké, nou misschien moeten we anders oppassen. Oh! Oké, maar dat helpt niet met Pop. Wacht even, trouwens. Pop, kan ik niet het beste gewoon deze deur openhakken? Of de steen openhakken om je eruit te krijgen? Jazeker. Nou, oké. Top. Hak jij in het midden weg? Ja, ik denk het. Die onderste twee? Hey! Hey, Pip! Zo. Zo, kijk. Kijk, en dan zetten we een mooi deurtje neer. Hop! Oh! Tadaa! Komt er maar uit. Yay. Bub is vrij. Ja, zeker, Bob. En dat is niet het enige. We hebben ook nog naast de deur wat potatoes voor je geplant. Zo zijn wij. Ja, nieuwe aardappeltjes. Oh, Bub is vrij. En vrij. Yay. Let's go, Bob. Ik spring mee. Yay. Oh, man. Blij met de aardappeltjes. Echt, ik ben blij dat je er zo blij mee bent, Bob. Je blijft me altijd verrassen met je blijheid voor aardappels. Burp heeft een nieuwe machine voor jullie. Als bedankje voor jullie hulp. Ah, dat is zo lief. Oh, zo. Wacht even, geeft het al. Oh ja, ik zit vol, Bob. Weet je wat, Bob? Ik geef jou beetroot. Mag ik aan mij wel iets geven? Zo, een stukje beetroot. Volgens mij houdt Bob helemaal niet van beetroot. Wel. Nou, dat weet ik niet. Ik lijkt op een aardappel, Bob. Maar ik zit even te kijken. Wat is dit? Het is een murning machine. Daarmee kunnen jullie je murn uitbouwen. Oh, wat hebben wij aan murn? Wat is murning? Goeie murning. Goeie murning, mensen. Oh, mining. Mining. Oh, de murn is de mijn. Oh, een mijnmachine. Ja, sorry. ik volgde dat niet helemaal. Een... Mine machine. Daar heb ik echt nog nooit van gehoord. Kunnen wij het uitproberen, deze murning machine? Niet her. Jullie moeten in de murn staan, want de machine maakt alles kapot. Ah, oké. Okay. Ja, nee, niet hier uitproberen, maar inderdaad in de murn. Nou, want hij maakt alles kapot. Op. Ja, daar ben ik ook wel benieuwd naar. Ik ben ook echt... We kunnen wel wat hulp gebruiken bij mining. Dus... Ja. Ja, we hebben een vrij basic mijn nu. Dankjewel. Dan gaan ja, we dat doen. Ja, dankjewel, Bob. Fantastisch. Dan gaat Bob nog wat aan de verdediging werken. Want we weten niet wat we tegenkomen op deze nieuwe plek. Oh, nee. Dat is wel slim. Ja, we werken goed aan de verdediging. En laat ook maar weten als wij daarmee kunnen helpen of zo. Ik bedoel, ja, we hebben ook al wat ideetjes. Doen. Ja, precies. Laat maar weten. Zal Bip doen. Durg. Durg, Bip. Oh, Bip, ga wel straks slapen, want wij gaan ook slapen. Ja, laten we snel. Ik ben die beesten zo zat. Ja, we hebben ze altijd. En dan kunnen we dan de murning machine. Hoe komt die daar nou weer bij? Ik weet het niet, maar ik hoop dat het een goede machine is. Want dan kunnen we telkens zeggen, goeie murning. Goeie murning. Ja, die is goed, hè? Hoe gaan we hem testen? Nou, niet hierboven, zei Bob. Dus misschien dat we dat in de mijn kunnen doen, in de murn. In de murn. En misschien heb jij ook nog, als we hier toch zijn, een nieuwe Hall of Fame persoon. Want we hebben natuurlijk laatst die livestream gedaan op TikTok. Dat was hartstikke gezellig. Zoveel leuke, lieve mensen. Leuk. Als je trouwens nog niet onze TikTok volgt, check het account Dodo Survival. Want daar komen allemaal extra hele korte video's. Maar wel hele grappige video's. Wie weet komt binnenkort Bob daar ook nog wel langs in de video's. Dus volg zeker het TikTok account als je het nog niet gedaan hebt.
Wie zet jij nou erop? Is dat Noah? Dat is Noah. Noah! Die zegt, jullie toppers. Ik kijk jullie al vanaf de eerste Minecraft-video. Doe zo voort. Mag ik op de telefoon? Ik ben jarig. Mijn naam is Noah. Noah, ten eerste van harte gefeliciteerd. En ten tweede, wat leuk dat je al zo lang de video's kijkt. Zeker weten. Wat bizar ook, hoe lang we al de video's maken. Ik bedoel, als je alleen al kijkt naar survival-video's. We hebben er zoveel al gemaakt. Echt. Echt al heel veel. Heel veel. Zullen we naar de mine? Wij gaan naar de Murn. Ik ben echt heel benieuwd naar de Murn. Naar de nieuwe... De nieuwe machines. Zouden we ze vaker kunnen gebruiken? Ik denk het... Oh, trouwens, ik ga heel even wat spullen wegleggen. Maar ik knip even in mijn vingers en dan heb ik een chestje ergens neergezet. Zo. En toen was de inventory een stukje leger. Ik heb niet alles kunnen wegleggen. Ja, we moeten hier ook echt iets voor gaan verzinnen. Een soort van... Ja. Een item sorteerder. Och, wat zou dat fantastisch zijn. Kan Bob dat niet voor ons maken? Ik wou net zeggen, zou Bob dat kunnen doen? Vast wel. Vast wel, oké. Okay. Als je een machine kan maken, dan... Dan kan je dat ook wel. Precies. Zullen we eens kijken? Ja. Ga jij als eerste een Murning machine neerzetten? Maar wat zal er gebeuren? Zal er een ontploffing komen? Het zou zomaar kunnen. Ik ga wel hier staan. Misschien dat jij dan gewoon dat hier... Kijk, want hier hebben we al een stukje mine. Dat je hem gewoon die kant op zet. Of hier neerzet. Ik weet niet of die gaat exploderen of... Ik weet het ook niet. Dan wil ik het wel hier op zo'n stukje doen waar het nog niet is gemined. Anders zien we niet wat er gebeurt. Oké. Ik ga gewoon van een afstandje kijken. Ik ga gewoon wegrennen. Zet hem anders bij de redstone. Hier, gewoon zo aan deze kant. Dan hebben we de redstone. Ja, dan hebben we de coal, denk ik, hier. Oké, nou, daar komt hij dan. De Murning Machine, gemaakt door Bob. 3, 2, 1. Oh! Wow! Wow. Dit meen je niet. Hij gaat er vandoor! Waar gaat hij heen? Ik weet het niet. Wow. Hij gaat gewoon... Hij gaat gewoon over de lava heen. Oh jee, is hij weg? Ben je hem nu kwijt? Nee, ik heb hem weer. Dat was heel risicovol. Hij kan ook schuin. Dit is echt ziek. Hoe heeft hij dit gedaan? Een Murning machine. Wacht even, kunnen we dat ook twee tegelijk doen? Als jij... Dan hakken we hier een beetje... Nee, maar misschien komen we wat kool tegen. Oké. Ik heb wel stokjes namelijk. Oké, laten we hier gewoon zo naast elkaar staan. Doe jij hem hier aan de linkerkant? Ja. En doe ik hem aan de rechterkant? Oké. Kijk hoe dat eruit gaat zien. 2. 1. Let's go. Yo, dit is pas mijnen. Oh, hij heeft ook iron. Heeft hij dat dan? Hij heeft het gehakt. Oké, ik moet wel mijn ding pakken. Oh, ik heb hier kool. Oké, dan kunnen we heel veel een toortje maken. Dit is niet normaal. Dit is echt heel handig, want hij hakt niet alles. Dus je moet zelf nog wel bijhakken. Maar je kan hem wel gewoon vooruit sturen. Ja, dat maakt het wel echt 10 keer makkelijker. Wacht even, zullen we er een paar naast elkaar doen? Dat we hier gewoon zo'n hele rij doen. Oh, dat is vet. Dan krijg je echt zo'n hele... Ja, laten we dat doen. Ja? Ja, Oké. Want ik heb volgens mij die van jou opgepakt. Heb je er ook 3 gekregen? Die. Nee, ik heb er nu 2. Ja, precies. Dus dan heb je er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dus dan geef ik er 1 aan jou. Kijk toen eens. Zo, mooi verlicht. Kan iedereen het zien? En gaan we van buiten naar binnen, oké? Oké. Oh, dit wordt zo 2, cool. 1. Let's go. Oh, die is wel hoger. Oh, waar gaat die heen? We hebben eentje die kiest zijn eigen pad. Dit is zo vet. Wow, echt een heel gangenstelsel is het geworden. Niet normaal. Wacht even, heb jij ze nu allemaal? Ik heb er nu 2. Oh jee. Zijn we ze kwijt? Oh nee, Bob, help. We zijn ze kwijt. Oh, ik heb er hier 1, 3. Die van mij, waar zijn die van mij heen? Oh jee. Hebben ze elkaar gemined? Nou, daar lijkt het bijna wel op, ja. Zit hier echt niet? Nee. Oh! Nou, ze lagen in de gang hiernaast. Huh? Oké, dat is dus echt goed oppassen. Ja. Oh, je moet ze echt niet kwijtraken. Deze zijn... Oh, ik heb hem iets te hoog gezet. Maar ik wil nu eigenlijk wel wat diamonds vinden. Ik bedoel, dit gaat toch wel een stuk sneller. Kijk nou, joh.
Maar we zitten nu één te hoog. Ja, we zitten al eentje te hoog inderdaad. Oké, okay, we gaan gewoon op deze. Gaan we er weer eventjes wat naast elkaar zetten? Hier, deze kant. Ik denk dat je recht moet kijken, dat ze dan die kant op gaan. Dus ja, kijk recht vooruit. Zeker. Stap, ja. Stap. Ja, ja, ja. Zeker weten. Even kijken, welke kant wil je ze op doen? Deze, gewoon die kant op. Oké, okay. En dan doen we er hoeveel naast drie. Elkaar? Gewoon alle drie? Ja. Oké. Okay. Alright, tel af in 3, 2, 1, go. Let's go, squad. Oh, dit is goed gelukt. Let's go. Oh, je hebt er nog één in je handen. Ja, ik heb er... Oh. Wayo, check de squad. Oh. De mining squad. Er komt er nog één. Kijk. Oh, die pakt er twee tegelijk. Oh, je kan ze in het midden zetten? Wow. Wacht even hoor, ik zet er één in het midden. Oh, oh. Oké. Okay. Kom op, ik wil die diamonds. Get that diamond. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diamond squad! Diamond squad! Wauw, dit is wel echt een tof cadeau van Bob. Echt, hè? Ik vind het leuk dat hij die nieuwe hobby heeft van machines maken. Ja. Wow, vet veel iron ook. Heel veel. Dit is echt ideaal als we in de Nether gaan minen. Voor, denk je niet? Ja, op elke plek ben ik er blij mee. Kijk nou. Dit is echt bizar. Wow. Het voelt ook een beetje gezellig of zo. Ja, we doen het samen. Ja. Oh, echt geniaal. Oké, okay, ik heb er 4. Hier is er nog 1. Nou, laten we nog eventjes hier wat doen. Je ziet wel hoe weinig diamonds er zijn, hè? Ja, echt. Oké, dan gaan ze. Ta-ta-ta-ta. Als je het allemaal zelf had moeten minen. Wauw. Oh, wow, ik heb iets gevonden. Ja? Water. Oh. Oh, en lava. Ik heb helaas geen diamond gezien. Ik ook niet. Hoeveel machines heb jij? Ik heb er 2. Oké, top. Ik was even bang dat we er één kwijt waren. Het is wel echt ongekend dat we nu weer geen diamonds hebben, hoor. Ik snap ook echt. Doen we nog even deze kant op? Dat moeten we even checken. Ja, zitten we op het goede niveau? Ja, dat zeker. We zitten op 12. Oh. Nou, doen we ze samen weer? Oh. Oh. Ja, die van mij hebben alvast een start. Zo. En hier nog één. Hakken ze denk je ook diamonds? Ja, denk het wel. Die wel, hè? Nou, jongens, het mocht niet baten met onze mining machines. Maar we kunnen ze nog gebruiken in de toekomst. Of misschien komen ze soms ook nog wel handig uit als we bepaalde opdrachten moeten doen of iets anders. Wie weet kunnen we onze machines gebruiken. Smash even dat duimpje omhoog. En vergeet natuurlijk niet dit mooie shirt wat Misha aan heeft. Kan je even een model staan? Ja, ja. Te checken op woutershop.nl. En hier zie je een plaatje van hoe die in het echt eruit ziet. De witte versie is er natuurlijk ook. Woutershop.nl. Check ons op TikTok. En we zien jullie volgende keer weer bij een nieuwe video. Tot dan, mensen. Doei doei. Ciao.